Ja, goedemiddag volgers. Goedemiddag Surinamers. Ja, vandaag is donderdag. Met de one shocket hè. Dus, omdat ik me kwalijk heb gezien dat ik me jumpo naar mijn systeem. Ja, nogmaals goedemiddag. Wat is de mikos kreki naar COVID? We mieren om een voorzitter kiezen corona. En ja, met die one shock, tangano. Want me bededen gaan we af de maand toe en we hadden ook gesprekken. Maar ik was ook vandaag geweest voor het test, maar ik hoor dat het zondag doorgaat. Maar goed, we zijn gezond, want we waren voorzichtig, alles hebben we, alcohol, neuskap. Dus we waren voorzichtig mensen. Volgers, weer een paar nieuwe updates. En ik had beloofd dat ik per ministerie zou wat zeggen. En vandaag heb ik gekozen voor LVV. Want ik zag alle soort dingen van LVV in de krant verschijnen. Dus ik take een opportunity today voor tak today over LVV. En LVV, nou, big ministerie. Toen begin ik LVV, dan ben ik nou vanaf no. En misschien komt dat ik voorzichtig. Misschien dat een bepaalde krabo-mentaliteit. Want om een minister kon gaan, en ik kon zien dat ik tanga no een boembeleid naar de LVV. Tanga boom. Dus toen we op een boembeleid, dat hij mij strotaman of dat mij potaman na oso of amanaman taki. Allemaal sa komt dat ik op boembeleid. Maar ik tak een lof dit toe. Maar volgens mij heb ik al 4 schoenen versleten met projecten en donaties. En er komt toch geen
chocolade mars ervan. Want een aantal dingen zijn puur eigen belang. Dan laten we beginnen met de frontregering. Hoe kan Mimbre het een frontregering? Ja, maar dat ben ik programma apisten dat die. Ik heb volgers. Maar vanaf frontregering, wat loffout en meki. Familie, nepotisme, eigen belang, mati belang, familie belang, tante belang, oma belang, ons belang. 9 schone vingers, 6 schone vingers, 10 vuile vingers. Maar wat we hebben gezien, dat de laatste 5 jaar of 9 jaar, een paarse regering gebroken helemaal nul. Dus maar bereken af tijdens frontregering. Een zekere minister heb je nog een kaart man nemen, want het is alleen maar waste energy. De man dat bedenkt dat de petrol gaat ook wat op de ministerie. Brokken her ministerie bijna. Maar goed, want toen sang bij de oorbij. Nou, wanbeleid van minister. De SEM-ambtenaar zei Rokodape. Hij reken af naar de regering. Vanaf 2010, Dayawa Algu of Alcoano, Algo of Algoano, Algoano, Algoa of Al, maar goed, Kokarama Algoa. Dat we beginnen met Algoa. Dat we op onder minister dape. Yo de man neng Mura, sa Casa Mura no? Casa Mura. Wadala do chami go rechter to. Dus mogi de maar bijna. Casa Mura. Isa amabe hipsi to. Amabe danga wangsa dama jopa go NDP. So sa eigen belang. Wa miskri de sa dus mo lezen want de sa like dus kan het tire mi no mak bananga LVV. Want we hebben klei LVV nu uit. Een belangrijke ministerie, als een ministerie belangrijk zodanig, dat ze zo belangrijk pleit hebben. Dat hij wat toeman, en wat kaarten man dadelijk, is dat mijn vrede of kaart bepaalde man. Dat direct moeten ze plaats maken. Want er man manipuleert bepaalde man, dan moet je weggaan en zo NDP'ers een aantal deel. Dan mij klets over front. Over NPS en over VHP'ers. Maar zij zelf. De loiri. Nanga trouwens zij doelek sabaku. Nanga trouwens zij doelek chonchong. De mij broka ministerie. Da Algoa. Want men leest wat ze voor visserij ja zo. Jong. Amanji bijna 100 toestemming. Visserijsector, hoe zou je toch? Eigen belang ook toe. Bijna 100 want ook toe trollers, visserij, vergunningen. Hoe zou je het? Als Nesi troller. Zou je beschrijven voor een artikel toch? Is er herhaald. Met taki ook toe toch? Wie miljoenen heeft genomen, miljoenen zijn teruggestort. Isabi toch? Dankzij een man, een minister naar een bal. Voor zending de troll. Nog een bij voldoen aan de eisen. Nog een. De VV troll. Isabi toch? Nou, algo toch? Algo. Gaat toestemming gegeven. Want dat bij Arki Wantrouw, als man dat bij Rokona Albert Heijn. Da kasranang wat ayera papa tro president. Dus akon yamoni ook to papa. Wat aan de ayera next papa. Mitaki. Mevrouwtje no ayera next voor papa. Dus papa nanga surswam nanga blagasaju
hebben ook een rommel van LVV gemaakt. Dan gaan we love de etera. Grando, Bando, Chotella, Mayala, Jatela. Je gewoon fichide neng sabe gide man. Dat baka de corrupt yung ama algo damay ko lekker op televisie algoa mam goa India wan president goa dapim go algoa ko lek fa koffie en cocoa en dit maar in de legheid sa ibroko in legheid maar in legheid om een aandeel ibewan in a koffie en a cocoa in leg dem maar uit want ik got op een tv station maar in het tegen man dat om een procent ibewani. Volgens de Sambo-teken. Algoa, heb je dat verteld aan je mensen? Ga terug naar die tv-station. Want als journalist dat hij doet nooit een onderzoeksjournalist. Ja, leg uit. Want heel afjuren. Ja, en hey, journalist. Je sabi toch? Ben kan daar man. Je sabi toch? Mine be wan pichi nooit toch? In actie maar sare man foro. Want ik wil interview de mi bo actie, maar ik praat over koffie en cocoa exporteer en koffie. Maar praat hoeveel je had gevraagd. Algoa, je moet amara trate je libija bakasito. Want de demo rij committee. Am na 10 minuten afukona untok. Maar ga tijd maken. Ik leg me uit, want we vrede te weshimi. Te wees wat met de laatste diana. In plaats van mij lezen, aan mij gaan rechts. Aan machine toch? Er zou geen evaluatie komen. Want diana is abi respect in een man piki dape. Door semi be wachten maar nu kom. Maar goed. Dus algoa. Als een journalist sabe interview you. Je kan leggen uit. Om een visievergunning igi via een family review in Ikeri. Om een visievergunning yuji. Sma zij de nou botos refi. Igi visievergunning. Dat het trama jura vergunning. Dat is mijn pai. Zo corrupt zijn jullie. Zo corrupt zijn jullie. Mijn man bang programma, want mij los aftak LVV toch. Dat you, maar journalist, in een actie Algoa, wat heb je concreet gedaan bij de LVV? Zij doet concreet. Ik manipuleer, want ik pot zo'n beleidadviseur, aan de man bespreek je. Wat loopt beleidadviseur, dat is zijn eigen belang. Alleen maar eigen belang. Wanneer houdt dat op? Een nieuw president zei Koyon. Gaan we voor Red Suriname? Gaan we voor Red LVV? Komt er een voedselschuur wat de vorige regering had beloofd? Ayo, je zei no maktak alles, want de man tijd dat minaptak dot takitok. Wat mi botak e vallen grofo. Nee, 10 jaar lang aan voedselschuur nog kom. Is het zo moeilijk? Met al die geld. Maar komt op de money zo uteki. Alle de money zo. Is het zo moeilijk, jongen? Wat is zo moeilijk? Gaat het om eigen belang? Gaat het om persoonlijk belang? Mina no belang era. Mi wa exporteer groente ja, mi wa buy groente exporteer. Dat is algo. Kom een keertje uitleggen wat je hebt gedaan. En in een klets. Naar een verhalen. Concreet in tegen volk. Want je hebt zoveel te lullen. Maar lul een keertje constructief. Lul wat je gedaan hebt. Dat hem legde uit. Dan kan een papieren, dat kijk, dit is gedaan. Ik heb 1500 vergunningen gegeven. Ik heb dit gedaan. Ik heb dit opgefokt. Dat moet je aan die mensen zeggen. Kom uitleggen wat die pompen zijn. Kom uitleggen nou.
moet halen. Want dadelijk ga je de nieuwe minister, die LV van het nieuwe minister, je gaat dadelijk hem bespreken. Of haar bespreken. Of is dat nou een man of nou een vrouw? Maar ik weet wel, nee. Daarop kom ik ook terug. Want we lopen bespreken. Vorige regering. Utapu. Een nieuwe minister zei, kon daar met tegen mensen. De nieuwe minister gaat het niet makkelijk hebben. Want nono de Red Suriname is een bepaalde partij. Een makte. Dus LVV nou komt, wat alles, mensen beginnen tegen op z'n een minister zou komen. Jongens, je mag me horen met Ede, jongen, met Kade, jongen. Alles is kapot gemaakt daar. Alle structuren zijn kapot gemaakt. Dus als een nieuwe minister of een regering zou kunnen over voeling naar de ambtenaar, nog een takkie naar de organisaties. Dat is een groot probleem weer, ja. Dan gaan er weer 5 jaar voorbij. En we hebben geen moer gedaan voor de landbouw. Niets. Niets hebben we gedaan. Daarna, Algo. Ik ben nog niet klaar met Algo. Ik kom morgen terug, want ik moet gaan tussen. Dat was zeker een Surian. Dus meneer Surian. Meneer Surian. Ja, de mensen, als man zei weer niet in de jaar, jongen, ik kan het. Hij met de bezig programma, jongen. Met de live bezig, jongen, je wees maar in de jongen. Maar boom. Hij gaat later, dadelijk. Ai, mensen. Met tegen mij, ik allemaal zijn familie. Ik kan dit bij de Patrick. Oh, Patrick bij Bel. Ik was thanks, maar ze bel miserie. Laat me zien. Wie had gebeld, jongen? Kan ik minister, want toekomstige minister schreef. Mi Barama schreef, ja, mi Jezus. Wie heb ik geschreven bij jou? Laat me kijken wie ik heb geschreven. Werkelijk? Oh, no. Ja, man, ook nog een belangrijk man toe. Ja, dus mensen. Dus baga algoa. Da ook kisi wang Surjani. Ay mi god. Surjani ibe watron nomo minister. Mooi beda fiapi. Kade botron no minister ara Surjani brief mi sametegi. Kade no ibotron minister. Ben sukuf Kira Sani show. Faya Kira Sani. Maar goed. Ja, Surjani. Mooi ben iba haas futuro minister. Want jij was bij de reis. Dus de NDP's zie je voor manipuleren. Lekwa computer toch. Doe dat. Tok. Enter. Pap. Doe dat. Bam. Ja toch, Surjani. 1 jaar volgens mij, no? Dan nou je kieswa minister. Teki ailuku. Mo dinwa wet in. Mo mek IT parlementari dinwa wet. Alla de man staan to minister. If you know de 3 of 4 jaar minister. No, alla sanay mo po view. Brief me samete. And if they're not doing 2025 if natuur gima krakti. Dat is a power voor Red Suriname. Wat a money dati, ube kan grepje ambtenaar, sa herde e rei, no weer mede. Sa e rei herde, hij doet er ook al, dat hij verdient 2000 en 3000 en 4. De ome beleidadviseur, hij verdient 8 klasse 1 en klasse 2, en sap desa. Alles aan mij zoeken uit no de. Alles aan to change. En er een change. Am Red Suriname sa no a partij a krachtig change no change 2025. Da is de malek pakito nanga de tra neng na sab de chichi partij neng lukbong lukbong wat de mo graba ka 5 jaar if dan last blow lukbong ja toch Surjani
Dat ibahas. Surjani. Ibahas. Wat heb jij kunnen betekenen voor de reissector? Wat heb je kunnen doen? Surjani, van de VAP toen en nu NDP. Want ze willen me geen minister maken, ze willen me geen top kandidaat. Zo zou klagen, wegklagen. Lek wat krabu we doen. Zo zou eigen belang. Mo pure junu. Minang kusinta ke nanga red Suriname mo pure junu. Wantro minister nanga hoofdklasse beleidadviseur. Mi chocolade Mars, mo nyan chocolade temweri. Kananak mi 3 dubbel suiker. Sujan. Ook een rommel gemaakt bij de LVV. Je hebt niets kunnen doen. If Deepak no be dape, des nees boto bojaite. If Deepak no be ja, na de mafu kuswag, de boto be ja ete. En toch de botay gwe, dat de botay streep as er aliba, de vise gwe. Dat zelf unasabi. Zo naïef zijn jullie ook. De man festa ja bijna 3 weken voor de man gwe. Mi hebben informatie toch? En Deepak sabi toch een beetje aan toe maken toch uit Canada voor monitora systeem. Daar hebben we een monitora visserij toch? Hoe zou zijn naar visserij? Wel, alle informatie. En dan man zou toch president no. Mi be chadema ook toe na mandati. Via een man. Hoe mag sabi met tegen no. En dan meneer Sildis ook toe takken de man. Maar daarop kom ik terug. Voor de home fishery, naar de biggie boto, naar Ugo fesakus. De man go luku. De man vrij. Dus hoe sap zijn aan de visserijsector. Er zijn belangen. En morgen is zo eigen belang. Niet eens home fisheries belang. Is dat toch? Maar ja, de visserijsector heeft zelfs geen eenheid. No one de man visserij dat op eenheid. Zo puur eigen belang. Met begin tegen nu. If we look eigen belang, nooit een organisatie no waka. En no lukt naar de organisatie. Dan mag de visserij collectief, dan mag de Marienburg visserij, en no go. De Surian Jan, of Surijan, ben dat 3 nemen jik bij jou. Van de VAP toen, want je had haast, want je wilde minister worden. Energie, wan klarik ba, chitan, sapun. Energie dat de man klarik ba, mi be ba de man. Partij Huis van Bouterse, de Somikare. Lek van mi be taki, BVD tijdens NDP-campagne in het binnenland. Wie voor BVD stemt voor bedrijven van Dilep. Amitaking. Ik kan actie winterlesje. Dat ben de campagne. Dat ben alle hercampagne. Mina silence toch. Mina logo. Vom. Met lipboskoppen. Mina bra. Mitak if u stem HVB. U stem Huis van Bouterse. Want zo bijna 80% zo NDP'ers dat ben. U las u sting. U gadaha unu. Wat gadaha? Isa sa de kar gadaha? We doen politiek down. Zo naïef. U tekwa 500.000. U moppen uit. Da papa somo. Maar wat sapulek voorzitter era? Mi kan tegen je. Sapuntje. Maar goed, men nak na kuwang zei laat. Want een minister dat je onder minister ook toe. Corrupt. Lek van mijn fatu toch. Net zo aan mijn Lions Revi. Jongen, kan je ook vertellen me? En dan moet ik eindigen naar DC. Want Tamara me gaat door aan LVV. Ik heb veel te vertellen over het. Want ik ben nog klein wat toe zijn. Dus aan mijn view voor VAP. Surjana, want je bahas. Want je kan je wat minister nou. Je kan de. Maar na sanis me sorry toch. Politieke dood.
Lek van mi bar want to abapers tak zei de we gwe. Sot haas wabi. No alamala. Fishi dat mine reageert op de app jongen. Want ik had ze allemaal gewaarschuwd. Mitak of je de rustig of in het taki. Libasani ta rustig fi. Volga leider. Luku zei sa. Ano alle leider volmaak. Tek de positief zijn voor een leider. Toch? Dus Surjan, je moet me komen vertellen ook. Patwa afveertje Jimmy. Wat heb jij gedaan 1 jaar met LVV? Want ik weet alleen maar negatief. Niks positief nog. En ik maak een lijst op. Kapot, kapot. Dit kapot, dat kapot, die kapot, die dat kapot, mij kapot, tante kapot, reis kapot, kip kapot. Ik kon dat trauma eten. Een mantra dat. Daarom hier af kan we 45 minuten naar mantra wat moet ik. Dus ik kon leg afvallig uit, leg voor leg uit toch. Dat op een bepaalde station. Dat journalist dan leg qua. Dus nog een onderzoek. Ja meneer. Ja, ik heb dit gedaan. Ja, nee, dat lekker. Ja hoor. Ja, ik heb tomaten en een kasten en alles wat geweldigheid. Je moet het volk komen vertellen waar al die tractoren zijn, waar al die waterpompen zijn, Surjan, want ze zijn tegen jou en jij en Alguar, toch? Waar zijn ze gegaan? Zijn ze naar die kleine landbouwers gegaan? Dat moet je vertellen aan de mensen. Geen larikoek verhaal, toch? Want van de ene minister bij de andere minister gaan, daar ga ik ook niet vandaag bespreken. Ook daar niets gedaan. Maar laat over LVV even vasthouden. Dat temetaki, dat we wrak. Want daar lijkt een nieuwe regering komt. Ja, en deze minister doet het niet goed. Op een BB. Op een BB naar een televisiestation. Dat moet hij gewoon doen. Wat een nieuwe minister zei, kom je naar Zasman eten. Maar hier was loning. Want we beginnen bespreken, man. Daarop kom ik morgen terug. Maar Surjan, begin leg naar kusie uit. Wat de positieve LVV. Want jullie hadden goede bedoelingen, voedselschuur. Want begin batak, er gaat geen kip en ei. Leg me uit. Dat om leg uit. Naar het station. Naar een journalist voor mij kan dan. Leg uit. Want mijn loer toe. En hij actie met maar mijn change dat in de buurt. Meka maar leg maar uit. No kan ik kwakzalvers kon leg uit. Want jullie horen volk weer voor de gek. We lauwen volk. Dus we hopen dat een nieuw minister zei kon no lauw. Transparant if uno leg uit. Een nieuw minister zei kon ook eens proberen dat meer. Maar tegen we gaan echt problemen krijgen. Dus moest tappen aan Surjan. Toch, Surijan. Want je had haast bij de VAP. Want je klaagde zoveel. Want bij de VAP werd je op handen gedragen. Toch? Maar je was ontevreden. Toch? Want je was eigen belang. Toch? Eigen belang. Er was onderzoek om je money abi. Koluku. Dan ga je abi. Want hoe sabi? Hoe sabi? De pakir of mi sabi toch? Dan ga de ping of mi. De man sab zei doet toch? Je zogenaamde baby gezicht van jou. Wat ga je uitkleden? Mopo dape na PDNO, dat moet kleden uit. Mensen, ik ga niet te lang houden, want allemaal te krijgen. Hoor je 45 minuten, want hij langer. Of 30 minuten. Dus we horen het op dat die mensen. Ik kom morgen wel terug. Sowieso 5 uur. En ik ga verder met LVV. We check met Tamara Baka. Zoveel mogelijk delen. Voorzichtig met COVID, want mijn gro. Me voorzichtig vallen. En like voor Sabi. Ik ben nog niet klaar met LVV hoor. Ik ben nog op chichis aan. Maar voor mij na 3 of 4 programma. Dus zijn mijn script ja zo. Na 3 dingen voor programma. Dus ik ga morgen over echt een aantal dingen hebben. En dan ga ik het echt netjes zetten. Maar het was belangrijk voor mij om Algoa en Surjana even te belichten. Dat jullie even weten. Dat Tamara Temtaki. Dan gaan jullie nadenken. Dan nieuw minister. Want ik heb een heer ministerie. Ik heb den pakirang de ping of me. Maar wat doe la baria dat betu?
Chato man, may wakado. Maar tu la baria dape. Maar sabi, puur eigen belang. LVV, je mi par. Ala den instituut, u privatiseer desa, u set, u mek een soort instituut, mek jong, asa mina sa van setara. Maar u set asan. Het komt nooit goed daarna. Maar goed, maar dan komt je liever Hugo, dat we tapangen die mensen. Nog een prettige avond, voorzichtig, hou afstand, neuskap. Ja? Sweet netty, bye bye, ciao ciao. Blijf sharen. Quise